Leuk dat we zijn bij de Two Men's Road to Glory. We hebben wat aankopen gedaan, twee zelfs. De vorige video is corrupt gegaan, dus we hebben Walker gepakt en Dembele. En de rest hebben we gehouden. Tomorrow hebben we gekocht. Want we moesten echt een goede verdediger hebben, want de verdediger die we hadden, Jimenez. En nog eentje. Ik weet niet wie het was. Die waren gewoon te slecht, dat was te sloom. En we hebben dus nu Saliba en Tomori gekocht. Robson hebben we gepakt. En voor de rest hebben we in principe hetzelfde gehad. Nou, vandaag hebben we een paar leuke packs. En we hebben de Hero Pack. Een nieuwe, we hebben een nieuwe Hero Pack. Daar gaan we even nu mee bezig. Dan dit leveren we in voor de Hero Pack. En dan hebben we ook de Hero Pack. En we hebben nog andere packs. Dus we komen eraan. We gaan hopen op een leuke Hero Pack. Ik verwacht het niet. We kunnen hem nog een keer doen. Maar dat weet ik niet. Als we kunnen doen en willen doen. We hebben hier dan ook nog de 2x84. De rest hebben we hier niks, hè? Niet dat ik weet. Nee. Hier. Ook niet. Maar goed. We hebben een paar pakketjes 6. En dan gaan we hierna de segment 2 naar de Rivals Rewards. We hebben 50k pakket en een 100k pakket tegen de mijlpaal van First Owners. Top gemengd. Dus we hebben, daar beginnen we mee. Die is tradable. De Centurius zit erin. Ja, dit is niks. Sans, hè? Nee, noppes, nadas. Oké. Een klein top. Oh, die kan Morgan zijn. Nee, is McDonald's. De 2x84. Skriniar. 2x84, leuk. En Smalling, daar doe je het voor, hè? De 50k. Oh, wat? Nee, serieus, we hebben die Dentale volgens mij, of niet? Of Fiali? Oh, we hebben Fiali. Nice. Wauw. Maar ja, ze hebben expres Fiali ingezet. Vanwege die taal. Puur om de trollen. Dit is mijn 50k waard, maar goed. Of zoiets. Ah, 70k. Prima, wat heeft hij? 3-star, 4-star. Ja, redelijk goede subs-up. We hebben al goede spitsen. Helaas hebben die de rest een trade. Maar goed, we hebben nu twee hero packs of heroes en een 100k pakket. We hebben er eentje volgens mij of niet. Ja, we hebben een Centurion, een Guerrero. Wauw, dit is echt een pack look. Wauw. Wauw, zij is, weet niet. £3 waard. 3 ton. 5 staat, 4 staat volgens mij. Oh nee, 3 staat, 3 staat. Sorry, kijk, op zich. We kunnen me gebruiken. Echt, ze heeft hele goede stats. Ja, echt, duidelijk. En nu de Hero Pack. Nou, hier gaan we, voordat we doen, even een preview pack.
Ik heb niet gezien wie er was. Het voordeel nu is, die 480 zijn 5 kW zo. 4 kW. 3,5. Ja, dan is het nog steeds de vraag. Dit 4. Ja, dit hou je net niet. Maar goed, dan gaan we de hero pack doen. Gaan we via de landen doen of niet? Nee, we gaan gewoon hem openen. We gaan kijken wie we krijgen. Marquisio volgens mij niet, of niet? Is dit Marquisio? We hebben Marquisio gewoon. We hebben gewoon lekker Marquisio. Lekker hoor. Lekker. Wauw. Dikke B-video wordt dit. Lekker Marquisio man. Bam. Sorted. 6 ton, 5 ton. 6 ton. Nou. Ik kan niet wachten om hiermee te spelen. Dan zie ik je bij segment nummer 2. En dit is segment 3. Hier gaan we nog over nadenken. Voor de rest hebben we weer een hero pack. We gaan hier de 5x84 doen. Want ja, het is in principe beter voor de, als het voor de komt. Een klein 65k pakket. We hebben nog een paar andere pakketjes. Een 50k pakket. En dan beginnen we mee met de 83 plus player pick. Here we go. Een 87 is prima uit een 83 player pick. Prima. Deze haal nog, deze haal misschien net niet. Maar goed. Zij zo. Het is best lastig om twee accounts met weinig tijd te laten spelen. We hebben 250k pakketten. En de hero pack laatst. Dus we gaan eerst die kleine topgemengd spelerspakket openen. Engels, links mid. Dit is geen restwit, restwit is links buiten. Het is de 11 jaar. Helaas. Maar zijn ze wel allemaal verkoopbaar vanwege die nieuwe Craft SFC. Top gemengd. Weer Engels. Oh, ik dacht even misschien aan. Maar dit is Foden of Grealish. Maar goed, prima. 85 tradable. We klagen niet. Als het zo doorgaat in de Hero Pack. Dan zijn we de winnaars. Voor de rest hebben we niet echt een leuke. Misschien is hij wat waard. Nee. Nou goed. En dan hebben we een tradables. 75. Plus. Borja Iglesias. Die hebben we niet. Oh, we dachten we hadden. Maar hebben we niet. Een klein topgouden spelerspakket. Colombiaan. Cuadrado is het. Ja. De 2x78. Engels. Linksachtig. Of die vrouw of Shaw. Het is Shaw. En Klaus. De 5x80. Dan de 50k pakketten. Eindigen met de 5x84 en de. Dit is Rapinoe. Dus dat is een 85. En Vlaovic. Prima voor de rem. Voor de latere SPC's. Een 50k pakket. Spaans. CVM. Busquets. 83. Hoopt op Manchester City. Nog een keer 50 kaapket. Frans, rechts en mid.
Matteo Kostic. Win niks, hè. Maar goed. De 5x84. Het is Oblak. Die hebben we al. Maar is het een dubbele walkout? Ja, het is een dubbele walkout. En Osimhen. Dat is echt prima. En wie hebben we nog meer? En dan 84. Ja, dat was ik er bang voor. Dan hebben we een momentje. We gooien in Kevin Trapp. Ja, we moeten iets. Stal 87 is terug. En hebben we het sowieso nog ook wel weer terug. Maar goed, dan gaan we naar de Hero Pack. Daarna gaan we het laatste segment in voor de Rivals Rewards. Dus we gaan de Hero Pack. Vorige keer was het goed. Over het eerste segment zag je het. En laten we kijken wie we krijgen. Dit is een hero. Meen je niet? We krijgen een dubbele Marquisio. We krijgen een dubbele Marquisio. Geweldig. Nou goed, dat is onwerkelijk. Echt. Uit alle dingen hebben we hem weer gekregen. Goed. Op weg naar het laatste segment. En dit is de segment 3. Er is Division Rivals Rewards. Rivals. Wat gaan we kiezen? Gewoon de deze. Huppakee. Divisie 4. We zakken weer naar divisie 6. Want het seizoen is voorbij. Kijk. Hier krijg je een tyfo voor. Maar dat is echt belachelijk. Maar goed. Zoals wij. Seizoen 2 in divisie 6. Prima. Waarom krijg je weer allemaal tyfo? Ja. Mensen, ik raad je aan gewoon 7 winsten halen en dat is klaar. Zou ik doen. En het zijn met 20 levels, las ik. Jazeker. Met 20.000. Krijg je hier of 2x87 of 3x86. Iwobi, Witzel of Krachtstop. Ik weet niet wat ik daar ga pakken. 2x85, 11x81, 2x84. Hier zou ik Klaas doen, denk ik. 3x84, 2x83, en 83 playpick. En 83 spelerspakket. Weer een keuze. 3x83 of 10x80. Nou, 10x80 is de beste manier, denk ik. Weer een playpick. 2x82. Hier 2x82. En hier 3x81 aanvalspakket. Maar goed, we hebben een paar pakketjes klaarstaan. Wat leuke pakketten. 2x85. Oh, we hebben die dan terug. En we hebben onze preview pack. Je weet het nooit. Het is een rare. Laat maar zitten. Wel een schaduw. Die is 4,8 kava. Even uitrekenen hoeveel dat is. Dan gaan we eerst even naar de pakketjes. 2x78. Frans, centimeter.
Quindusi. Die omhoog. Nog een keer 2-8 keer 78. Een Braziliaan. Centerberg. Gabriel, die hebben we al. Denk ik. Ja. En die gaan we even in 2 keer 84 stoppen. Nog een keer 2 keer 78. Lorie. Heb ik niet. We hebben wel leuke pakketten. Bruno. We hebben Bruno. Nice, Thiago Silva. Dat is 45k pakket. Goeie vorder. Eerste walkout van de Rifles Rewards. Deze video hebben we leuke, goede spelers gepakt. Dat is op zich prima. We pakken een beetje bij beetje. Dit is Koke. Koke, Koke. Hummels. Twee keer 81. Ik dacht al. Twee Arsenal spelers, prima. Ik dacht wel, Ødegaard is kam. Dus wel wie is dan centimeter? Dat zei dus. Vijf keer 80. Ah, de licht. Ik hoopte op Van Dijk. Maar wel weer een walkout. Hij schijnt niet heel goed te zijn. En Trippier, dat is prima, dat is een leuke goede vorder. Voor en een goede leuke SPC's die later doen. Mega pakket. Portugal. En dan hebben we Bruno weer. Dit is een nadeel met. Dit is een nadeel met untradable. En dan hebben we ingestoken in die dynamische duo. Prima. En dan 84-10. We gaan verder met packs. Een Chelsea mega pakket. Duits kan. Oeh, dit kan voor alles zijn. Uitgerekend is dat middag. We hebben even één dubbele. Dat is prima. Dat zegt staan meer op het nummertje 2. Schule, waarschijnlijk. Nee, Hummels. Wel een schaduw of zo. Twee keer 83. Ja, vier schaar. Oh nee, kaapje. Ja. Brego, oeh, we hebben een walkout. Moet ik hem even afmaken. Even mijn voordeel weg. Er is nog een trailer die 7,5k pakket. Een Amerikaanse keeper. Bixby ofzo. Murphy. Dan gaan we naar de laatste paar pakketten. De laatste twee. De laatste drie. 2 keer 84 en dan 2 keer 85.
keeper is Ender. Oh, ik kan misschien dat het... En de Pai. Op zich prima. Goede vorder. Engels. CPM. Rijf. Nee, niet. Walsh. Dat is een 85. En voort. En dan gaan we naar het laatste pakket. 2x50. Als je het nou leuk vond, geef een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. Dan gaan we dit openen. Hopen op wat iets leuks. Nee, dit is 2x85. Leuk. Maar goed, dat laat ik wel af. Dan zeg ik je altijd wel vandaag. Ciao, ciao.